Aan parlementariër Mahinder Joggi van de VHP vroegen wij om een reactie wanneer het aankomt op 3 weken lockdown. Ook de hoge prijzen in de winkels en ook nog de ontwateringswerken in verschillende gebieden. Mahinder Joggi, parlementariër. Allereerst de condolences aan u. U hebt een familielid verloren. Want berichtgeving was dat het uw dochter is, maar het is uw nichtje. Maar nogmaals, ja, nogmaals de condolences, heer Joggi. Heer Joggi, Suriname is nu 3 weken op slot. We zien de reacties vanuit alle hoeken. Dat men aangeeft van, u sluit ons. Maar hoe moeten we eten? Hoe moeten we drinken? Hoe moeten we werken? Uw reactie op de aanpak van de 3 weken lockdown? Laat mij u aangeven dat wij als land door een heel ernstige situatie worden geconfronteerd. Dat is namelijk COVID. Deze heel ernstige situatie wordt sterk beïnvloed door onze financieel-economische situatie in het land, welke de regering Santok heeft overgenomen van de regering Bouterse. En wat de zaak verder beïnvloedt is de enorme neerslag, de enorme regenval. Nu moet de regering tussen al deze uitersten gaan moven, beleid gaan maken, maatregelen gaan treffen om die samenleving te beschermen. Welke maatregelen je ook neemt, je zal altijd een groep hebben die niet voor die maatregel zal zijn, omdat mensen kijken naar hun eigen bewegingsruimte, hun accommodatie, wat hun voordelen oplevert, hoe ze beperkt worden. Dat is een maatschappelijke verschijnsel dat je zal aantreffen wanneer je besluiten neemt. Maar je bent regering. Je moet besluiten nemen. En ik denk dat wanneer we de trend volgen van de stijging van de besmettingen, wanneer we de trend volgen van de stijging van aantal doden op dagbasis, dat je als regering keuzes moet maken. De keuze moet gebaseerd zijn op een feit van hoe verspreidt de virus zich. Verspreidt de virus zichzelf of verspreidt de virus zich met behulp van mensen. En ik denk dat het in de wereld algemeen aanvaard en bekend is dat de virus zich voornamelijk beweegt met mensen, tussen mensen. Dan moet je dat gaan beperken. En lockdownmaatregel is een uitvloeisel daarvan. Nu is het wel zo dat we inkopen moeten doen, ons moeten bevoorraden, minimale voedsel voor de dag voor een week. En dat leidt inderdaad tot druktes op de wegen. Ik heb gisteren zelf gereden in Wanica, Leidingen, Quataweg. Ik heb zelf gezien hoe druk het is. En die situatie is niet bevorderlijk. Dat wil die regering niet hebben. Maar het beheersbaar maken en houden van de COVID-situatie in het land is niet alleen een aangelegenheid van de regering. Het is een aangelegenheid van elke individu. Het is een aangelegenheid van elke burger. Het gaat om besmettingsgevaar. Het gaat om de gezondheidszorg van dit volk. Het gaat om de enorme druk die er is bij de ziekenhuizen. Het gaat om de enorme druk die er heerst bij onze ziekenverzorgers, de medici, paramedici. En dat we dit alles in beschouwing moeten nemen. De beperkingen die er zijn, zuurstof bijvoorbeeld. Toch? En dat we moeten meewerken. Nogmaals, elke maatregel zal zijn pro's en cons hebben. Maar laten we kijken wat het doel is van de maatregelen en laten wij ons daarop focussen. En dat we eenmaal in een situatie zijn waar wij als samenleving offers moeten brengen. En ik denk dat datgene is wat de regering vraagt van de mensen. Misschien zou ik het een beetje anders doen. Ik zou bekendmaken, afgelopen week, mensen, u hebt 1 week de ruimte om inkopen te doen. Alle winkels zijn open, van 7 tot 7 bij wijze van praten. Toch? Niet te veel groepen, veel controle op straat. En een beetje begeleiden, een beetje helpen. Veel praten met de mensen, elke dag uren door de tv, met radioprogramma's zichtbaar. Wijzen op de gevaren, mensen laten inkopen. En dan zou ik
2 weken sluiten. Ik zou niet extreem 2 weken sluiten. Ik zou zeker 1 week direct sluiten. En dan zou ik evalueren. Ik zou luisteren naar de geluiden in die samenleving. Wanneer eten op is, dan moet je de mensen op straat sturen. En dan zou ik misschien weer 2 dagen opengooien. En dan zou ik weer 7 dagen sluiten. Je moet de mensen de ruimte geven om op zijn minst eten op te slaan. Maar nogmaals, de situatie is bijzonder nijpend en dringend. Je zal maatregelen moeten treffen. Welke maatregelen je ook treft, het zal mensen beperken. Het zal leiden tot een stukje ontevredenheid bij mensen. Het zal leiden soms tot een stukje onbegrip bij mensen. Maar er is één doel en dat is namelijk om de zaak beheersbaar te maken. Het openen, het sluiten, heer Joggi, maakt ook dat de prijzen niet beheersbaar zijn. Mensen verhogen nu à la dol, omdat ze weten dat dat stukje controle miniem is. Wat zou daaraan gedaan moeten worden? Het is een heel moeilijke situatie. Vanaf het aantreden van deze regering hebben we gezien dat het ministerie van Handel en Industrie niet in staat is om de prijzen te beheersen, niet in staat is de consument adequaat te beschermen met betrekking tot de prijsvorming. Dat moet gezegd, wat waar is, moet gezegd worden. Nu in deze situatie is het haast onmogelijk om winkelprijzen te controleren. Ik had eerder het voorstel gedaan, toen was de zaak niet zo erg, van benoem de RR-leden en de DR-leden tot buitengewoon agent van politie. Je hoeft niet iedereen te benoemen. Als leiding, de Ressortraad daar bestaat uit 11 mensen of 13 mensen, benoem misschien 3 of 4 daaruit. Mensen die een beetje gestudeerd zijn, een beetje opleiding hebben. Benoem, geef ze een korte cursus. Benoem 3, 4 mensen. Dan kunnen die 3, 4 mensen samen met nog 2 leden en 2 leden een beetje gaan lopen in de winkels, een beetje gaan kijken. Dan is er ook een beetje gezag voor die mensen. En ik had voorgesteld aan die minister. Ik had zelfs iemand gebracht bij de minister die via een app een heel systeem in elkaar zou zetten. Ze kon hem $4.000-5.000 kopen. En dan zou iedereen kunnen aangeven van kijk, winkel 1 op locatie A heeft voor product B prijs C. En terwijl de prijs daar moet zijn. Dus het ministerie van Handel en Industrie maakt geen huiswerk. Heeft geen huiswerk gemaakt de afgelopen periode. Jammer dat ik dat moet zeggen, maar de waarheid moet gezegd worden. Al is het mijn eigen minister, die moet de waarheid zeggen. Ze is zwak. En nu in deze tijd van enorme crisis is het moeilijk om de prijs te beheersen. Ja. Het is jammer dat de consument op deze manier door nalaten van het ministerie van HI aan haar lot wordt overgelaten met betrekking tot de prijsvorming. Daarbovenop, heer Joggi, kom nog kijken dat heel wat gebieden nu onder water zijn. Dat zorgt ook voor heel wat wrevel onder het volk. We zijn met u het veld ingetrokken in uw eigen district en ook daarbuiten. Hoe is het nu met de ontwateringswerken in uw district? De situatie is nog steeds erg. Het regent continu. De afvoercapaciteit van kanalen zijn beperkt. Resort Yarikaba, het Resort Yarikaba wooncentrum en de Chandishowweg en de arealen aan de Chandishowweg links en rechts liggen min of meer droog. Dat komt omdat ik heb geïnitieerd in 2001 2 pompgemalen. Wat ik daarmee wil aangeven is dat we nu moeten gaan nadenken. Deze zaken zullen zich in de toekomst herhalen. In 2001 hebben we hevige regens gehad. En die heeft ons toen doen besluiten om die pompgemalen te maken. Die heeft de toenmalige regering toen doen besluiten om uit de creditlijn van India pompgemalen binnen te halen en die te plaatsen op een aantal locaties, weg naar zee enzovoort enzovoort. En die dingen werken. Dus nu moet de focus niet meer zijn het opschonen van kanalen alleen. Er moet een compleet onderhoudsplan zijn. Kanalen moeten eenmaal 24 uur schoon zijn. Dat moet beleid worden. Jammer genoeg zien wij dat zich niet ontwikkelt nu bij het ministerie van Openbare Werken. Ook daar is er een groot probleem. De minister is mijn inziens niet berekend voor zijn werk. Ik volg hem al bijna een jaar. Ik ben voorzitter van de vaste commissie. En door goed optreden van de minister zouden we een aantal dingen kunnen beperken. Dus we moeten gaan kijken naar een plan van
onderhoudsaanpak, hoe ga je dat in de toekomst doen? Dat niet volgend jaar, januari, als het weer begint te regenen, is iedereen onder water en dan ren je weer met graafmachines overal. 1. 2 is namelijk, wat zijn de andere voorzieningen die getroffen moeten worden? En met andere voorzieningen bedoel ik, waar moeten de dammen opgehoogd worden tot een bepaald niveau? Ik neem aan dat het ministerie van Openbare Werken, onder wie de waterloopkundige dienst valt, metingen verricht. Toch? De Suriname-kanaal in Henaar bijvoorbeeld, die zorgt voor water voor de rijstarealen. Daar is de dam ook gaan overlopen. Nou, dan moet je gaan meten met hoeveel centimeters moet ik de dam gaan verhogen, zodat bij zo'n regenval ik veilig ben en het water niet gaat naar de arealen van de mensen waar rijst dat geoogst moet worden, niet geoogst gaan worden en alles onder water loopt. Dus dat zijn de voorzieningen die moet gaan. Welke dammen moet je gaan ophogen? Waar moeten we pompgemalen plaatsen? Hoeveel? Zodat we het water via de pompgemalen kunnen uitmalen kunstmatig. Voorbeeld, toch? De Saramacca-kanaal is ooit gegraven geworden als te zijn een communicatieweg via water. Dat mensen van Saramacca via de boot naar de markt konden gaan. Dat al de mensen in de leidingen met de boot konden gaan naar de Saramacca-kanaal. En omgekeerd dat er water was om rijst te planten. Ik praat over 70 jaar geleden, 80 jaar geleden. Nu, transport via die kanaal. Links en rechts, zagerijen, hout, zand, grind. Die kanaal heeft in de loop van de tijd ook een andere functie gehad. En dat is namelijk het afvoeren van overtollig water naar de Suriname rivier. Nu zien wij dat we daar stuiten. Gebieden zijn ontwikkeld, meer cultuurlandschap, meer natuurlandschap is omgezet in cultuurlandschap. Woningbouwgebieden zijn ontstaan, inpolderingen zijn ontstaan. Waar het water normaal aan de oppervlakte zich zou verdelen, zien wij dat door die verhogingen van arealen, terreinen, kavels, het water zich anders gedraagt. Waardoor de oppervlakte van spreiden minder is geworden, kleiner is geworden, waardoor het water zich in de hoogte begeeft. Ik heb deze dingen geobserveerd. Toch? Dus, en dat is een van de problemen die ik ook heb met de minister, dat hij het niet begrijpt. Van bouw een grote pompgemaal in de Saramacca-kanaal aan de zijde van de Suriname rivier. Bouw een grote pompgemaal in de Saramacca-kanaal aan de zijde van Saramacca. De Saramacca-kanaal ontwatert dat hele Leidingengebied tussen de Quattaweg en de Leidingengebied. Ontwatert ten zuiden van de Saramacca-kanaal Quarasang, Tutlifo, Magenta, Welgedag A, B, C, Pontbuiten, al die gebieden. Ja? Toevluchtweg, Tweede Rijweg, al die gebieden. Dus dat moet aangepakt worden. Dan leg je deze mensen snel droog. Leiding is al 3 weken onder water. Huizen, percelen, alles is onder water. Toilet, alles is onder water. Ja? En ministers moeten gevoelig zijn voor zulke dingen. En moeten direct tot actie overgaan. Dat zie ik niet gebeuren. Een andere zaak is dat de heer Kanhai, toen hij minister was van Openbare Werken, de regering Venetiaan Sarju, ook een beetje geconfronteerd wordt met extreme regen. En keek wat de waterstand werd in de rivieren als gevolg van klimaatsverandering. Toen heeft men het plan ontworpen om Groot Paramaribo te ontwikkelen en te beschermen vanaf Leonsberg tot de 5e Rijweg. Toch? En men is bezig geweest toen om te graven. Het werk is niet alleen voorbereid, het werk is aanbesteed geworden. De aannemer is bezig geweest met de uitvoering. 10 jaar lang heeft president Bouterse het werk vierkant gelaten. Als dat project afgerond was, konden we dat vanaf 5e Rijweg, dat hele gebied, toch, noorden tot Leonsberg, Paramaribo, hier al die kreken kunnen ontwateren, waren mensen droog. Nou, dus wat deze regering moet doen en deze minister moet doen, is het werk weer oppakken. De aannemer weer roepen, met de aannemer aan tafel gaan zitten en een herstart geven aan het werk. Dat is wat moet gebeuren. We zitten al 9 maanden, 10 maanden als regering. We hebben meerdere regensperiodes gehad in deze 8, 9 maanden. Maar we zien dat de minister van Openbare Werken niet beweegt en niks heeft gedaan daartoe. Er moet een inventarisatie komen in andere gebieden, toch? Waar we in Komwijnen, op Calcutta, in Nikeri, in Koroni, in Para, waar wij met pompgemalen het water kunnen uitmalen. Het moet niet zo zijn, dat is een proces dat tijd neemt. Was je begonnen 2 maanden na je aantreden
had je vandaag de zaak al aanbesteed, was men al in uitvoering en na een jaar was je al zo ver en vanaf 2022, 2023 zou bijna niemand meer onder water lopen. Ik vind het jammer dat wij die voorzieningen nog niet zien. Toch? En ik hoop dus dat inderdaad er werk wordt gemaakt. Straks beginnen we met de algemene politieke beschouwingen. Ik zal deze opmerkingen maken. We zijn regering. De regering moet het land besturen. Goed besturen, correct besturen. Besturen dat die samenleving profijt heeft van het bestuur. Besturen dat de agrariërs, de tuinbouwers, al die mensen profijt hebben. Toch? Dat mensen die in de uitvoering zitten weten wat zij moeten doen en wat zij niet moeten doen. Iemand is overleden aan de Wayamboweg. 200 koeien, dat is van meneer Jahangir aan de Wayamboweg. 200 koeien van meneer Jahangir staan al meer dan 3 weken letterlijk in het water. Meer dan 3 weken, ik kan u brengen, ik kan u wijzen. En de man is gaan kijken. De man heeft de situatie gezien. Grote stieren van hem zijn overleden. Ook kleintjes zijn overleden. Die man komt thuis, gaat slapen, krijgt een herseninfarct, is volgende dag dood. En wanneer we een aannemer vragen die in het gebied bezig is te werken, wat ook nog onze instructie is geweest op de meeting met openbare werken, van luister, maak deze kleine lozingen ook schoon, zodat het water snel kan wegtrekken, wordt het werk stopgezet door de DC. Je belt de minister van Openbare Werken en hij reageert niet. Toch? Meneer Iman Khan, die ligt aan de 6e rijweg, die belt mij, meneer Jogi, komt u kijken. Al mijn koeien zijn onder water. Al mijn kippenhok, mijn schapenhok is onder water. Mijn beesten hebben geen gras. We gaan kijken. Ik heb die aannemer gevraagd van luister, kan je die man helpen hiermee, toch ga je naar achter om schoon te maken. En die man werkt een paar uurtjes. De bestuursdienst van Saramaga komt in opdracht van de DC en het werk wordt stopgezet. Kijk, al deze dingen zijn niet goed. Ik ben dinsdag op weg naar zee. Eén kanaal wordt schoongemaakt door 3 graafmachines. 2 van openbare werken, 1 van LVV. Dat betekent dus dat er chaos is in de uitvoering. Dat er geen coördinatie is in de uitvoering. En de president heeft gezegd, minister openbare werken, jij moet dit gaan coördineren. Dus, die minister van OE doet geen goede job, doet een slechte job. En hij moet consequenties verbinden. Dus wanneer wij onder water lopen vandaag, dan komt dat mede door toedoen van de afwezigheid van beleid en acties en actieprogramma's vanuit het ministerie van Openbare Werken.